We staan hier bij Van der Valk in Hoogkerk voor het praatjesdiner. Dit praatjesdiner is een dinershow georganiseerd door studenten voor ouderen met Jochem van Gelder. Wat vindt u er nou van dat dit georganiseerd is voor jullie? Geweldig, verrassing. Geweldig toch? Mooi is het toch niet? Mensen zijn misschien toch wel veel, ik niet hoor, maar toch wel veel mensen die eenzaam zijn. En dan is het heel fijn als je een keer eruit kunt. En vooral zo'n gelegenheid ook is toch zo fijn. Het is voornamelijk het gemak dat ze ons van huis halen, ons weer thuis brengen. En dat we hier niet zelf voor de auto moeten zorgen. We worden helemaal in de watten gelegd. En dat vinden we heerlijk. Ja, we doen nu aan de Hans Hogeschool de minor event management. Dus er werd van ons gevraagd dat we een evenement zouden organiseren. En inderdaad, toen zijn we gaan brainstormen en kwamen we hierbij. Dan mag je kletsen met Jochem. Wist jij wie Jochem was? Ja, dat ben jij. Ja, maar wist je, wist je dat toen ze dat jou vroegen? Toen zei dan mag je gaan kletsen met een meneer en die meneer, dat wist je niet, hè? Nee. En nou heb je me echt gezien, valt het dan mee of tegen? Het valt een beetje tegen. Iets wat altijd aanslaat bij ouderen is bijvoorbeeld een programma als Praatjesmakers. Ja. Oftewel een gesprek met kinderen. En ja, het is nu al een fantastische avond. We hebben net een, laten we zeggen, geanimeerd gesprek gehad met drie jonge kinderen. Met Laurens, met Jasper en met Sam. Nou ja, die stuiterden alle kanten op. Mensen vonden het fantastisch. Hoe hebben jullie dit nou allemaal kunnen betalen? Nou, dat is mede door Stichting STAR. Dat is een stichting van studentenvereniging Albertus Magnus. Zij hebben heel veel kunnen sponsoren voor ons, zodat we het zo goedkoop mogelijk konden maken voor de ouderen. Het is slechts 10 euro. En ook door middel van een hele goede deal van Van der Valk. Zij wilden hier ook aan meewerken en ja, daardoor konden wij al vrij snel gewoon een hele lage prijs vaststellen en is het eigenlijk voor iedereen toegankelijk? Ik vind de organisatie 100%. En ik heb gehoord dat je dus vanaf september zijn ze al mee aan de gang. En daar vind ik een applaus waard natuurlijk dat ze dit allemaal georganiseerd hebben. Hoe bent u hiervoor uitgenodigd voor dit diner? Door Dineke Schipper. Ze kwam met een formulier aan, dan moest je invullen. Ja. En wat voor gerecht dat je wilde hebben, vlees of vis. Nou, iedereen was dol enthousiast hoor. Dit is toch heel bijzonder, kind. Zo'n optreden van Jochem van Gelder. Dat zie je alleen maar voor de tv. Prachtig, ik vind het heerlijk. Hier kan ik van dromen. Hoe vind je dat? We zijn tegelijk geboren. Hoe kan dat dan? En Jasper ging hem weer inkleppen in mama's buik. En ik ging hem stiekem ook weer in. Wacht even, je werd tegelijkertijd geboren. Je zag papa en je dacht, oh jongens, je wilde weer terug. Was dat het? Waarom wilde je terug dan? Weet je, ik ging terug en weet je wat ik dan deed? Ik duw Jasper eruit. Ik presenteer sinds kort voor Omroep Gelderland ook een programma dat heet Van Gelders Grijs. En dan doe ik eigenlijk precies hetzelfde als ik ooit deed bij Praatjesmakers, maar dan doe ik het met ouderen. Dus van mensen van 80 plus. En ik ben erachter gekomen dat ik dat minstens net zo leuk vind. Maar we zijn allemaal hele tevreden mensen hoor. Echt waar. Daar mag Rob de huisbaas al heel blij mee zijn hoor. We zijn meer dan tevreden. Zo heb ik het goed gedaan hè.